Toch de komst van het virus lezen de skippen eens op man aan de kaders. Gewoon wij wordt er op het stuit volop vat met groepen uit binnen- en buitenland. En wie de andere branches al wel loskennen, is dat bij de Brune Vloot nog altijd heel beperkt. Nou, als je bijvoorbeeld de touringcars, waar ik een heel soort van onze gasten mee komen, die mooie wel tot aan onze loopplank rijden, mooie volle bus zonder oorlogmeter, maar dan mogen ze vervolgens net bij ons aan boord. En wils wij onze activiteiten 75% in de buitenlucht hebben. Nou, daar is wel van bewezen dat dat heel de geen gevolgen oprent voor de ziekte. Een paar weken geleden vierden de skippers actie toch mij 150 historische skippen naar Pampers te varen. Het signaal dat ze al aanwonen wie in elk geval duidelijk horen kan bij de steedssecretaris. Zat die blikken in het peteer. Nou, het werkt het natuurlijk net zijn in de politiek dat ze zeggen van nou we hebben een aanhang wel in mijn geld mooi en die laden we hier even uit. Maar het perspectief zit voornamelijk in dat ze de regeljouwing, dat wij mooi deze grutten van groepen varen kennen en dat we net meer op de helft zitten, die oorlog meter onderdeks. Die zal verrommen worden. Daar jaren wij volgende week een manje weer even meer hoor. Dus en daar zit voor u nog een heel stuk winst in te hellen. Maar met die verromming is de Brune Vloot zeker nog net uit de gevarenzone. Het is natuurlijk wel zo dat alle groepen hard voor het hele jaar al annuleerd hebben. Dus het helpt een heel iets beetje. En het is ook voor het volgend jaar wichtig dat het gebeurt. Maar IJs is onze hele agenda al leeg annuleerd. Dus een heel soort zal het net meer helpen. Zo hoop je dan ook dat er vanuit Den Haag ook financiële middels beschikbaar komen om de skippen overeind te houden. Maar de tasvissingen binnen er net dien.